Waarom het in het Fries doch? Ik denk omdat het voor u een soort gat in de markt is. Omdat dit wat wij doen bestaat nog net in Friesland, denk ik. Ja, zo ben ik ooit een keer begonnen. Dat vond ik wel leuk. En bij mij een heel prutte noemers ben van de werkvlieger al. Eigenlijk een beetje het arbeidersleven. De thema's ook. En dat is hoe we hier praten. Dus zo moet ik het ook op muziek gaan. Dan klinkt het lekker authentiek. Toen ik begon met muziek maken, heb ik wel wat dingen schreeuwen in het Engels of in het Nederlands. Toen hiek ik voor de grap al eens een keer een versje in het Fries maken. Nou, voor de grap maar gewoon liet ik dit als muziekje. En dat paste gewoon heel goed bij mij. Ja, omdat dat eigenlijk onsloeg. Hè. Dat wie eigenlijk die eerste per plaat die we maakten, die wie in het Fries, maar ja, dat wie meteen. En dan wie ik meteen vraag naar. Ja, maar wie voerde de Friese muziek wat Ja, dat denk ik. banjo, een beetje volks en zo, maar toch een keer wat meer power hebben, zo. En toen hadden we eigenlijk die act betocht, dat bedoelde je. Ja.